Dit is Sipke Zeldenrust in zijn woestijnoutfit. En dit is zijn maat Albert Veenstra. Albert had de Noordzeeziekte. Een muteerd gen veroorzaakt het eiwit te kwatten. Zo ontstaan schokkende bewegingen, epilepsie en ontaasting van het spraakvermogen. Albert is een van de zo'n 20 patiënten op een wraad en er is nog geen behandeling. Sinds ik geloof 2010 dat het daadwerkelijk de Noordzeeziekte is. Ze hebben de actie Zo'n keer zo'n opzet. Zo'n dagen draven in het zoon van de Sahara. Sipke liet hem sponsoren wat hij meedocht aan de ultraloop Marathon des Sables. Het is een 7-daagse etappeloop waarbij iedere deelnemer geacht is van start tot finish volledig zelfvoorzienend door de woestijn te komen door een afstand van 1240 kilometer. Dus in deze rugzak heb ik nou mijn eten, mijn drinken, mijn sleepzak, een sleepmatsie. Nog wat verplichte items die de organisatie stelt als een kompas, een overlevingsdeken, een antigifpompje voor eventuele insectenbeten. Op noordzeestichting.nl kun je Sipke sponsoren. Er is intussen €5.000 binnenhellen.